Dampraat, de podcast voor dammers. Welkom, leuk dat je luistert naar Dampraat, de eerste en vooralsnog enige podcast over ons mooie damspel. Mijn naam is Friso Venema en ik maak deze podcast samen met Rink van Marla. Rink, de vorige aflevering was met Johan Kraaienbrink, best een bijzondere. Ben je een beetje bekomen? Ja, dat was inderdaad wel intens, ook door de openheid van Johan. En ja, we hadden ook nog niet eerder bij de podcast zoveel luisteraars en zoveel reacties. En ik ben blij dat we inmiddels Johan ook weer achter het dambord hebben gezien in de nationale competitie met zijn vrienden van Husse. En inmiddels erelid is geworden van de KNB. En dat is, lijkt mij heel verdiend en mooi. Goed, wat gaan we vandaag doen? Ja, nou over 6 dagen dan beginnen, tenminste als we dit opnemen over 6 dagen, begint in Wageningen de matches om de wereldtitel. En daar gaan we het natuurlijk over hebben. Friso, heb jij een favoriete WK-match als je terugdenkt aan de WK-matches? Er zijn natuurlijk heel veel geweest in de geschiedenis, maar ik heb altijd geleerd dat datgene wat uit je late jeugd, dat het beste blijft hangen. En dat is voor mij dan toch bijvoorbeeld de match Wiersma-Gantwarg. Ik weet niet eens meer welk jaar, want er waren er heel veel. Maar waar dat mooie boek over is verschenen door Ton Sijbrands. Ja, dat vond ik wel echt een hele mooie match om te bekijken. En wat ik echt nog levendig kan onthouden is voor me zie je Sijbrands-Tjitsov. Ik was 15 in Amersfoort. Ik logeerde bij mijn familie daar en heb ook die dramatische slotdag nog meegemaakt, waarbij ik heb nog nooit eerder meegemaakt dat in de analyseruimte iedere zet van Sijbrands gepaard ging met gejuich, tot ik erachter kwam dat het toch een mies was. En Rink, hoe zit het bij jou? Hou je een beetje van matches? Ja, je zegt uit je jeugd zeg je, blijft het beste hangen, maar ja, die matches die heb ik destijds niet zo heel erg gevolgd. En daarna waren natuurlijk veel matches waar geen Nederlands aan meededen. Dus voor mij is eigenlijk de match die ik het meest gevolgd heb, is Boomstra-Groenendijk geweest. En dat vond ik echt geweldig, zoals de aandacht op tv er was, met De Wereld Draait Door 2 keer. En die geweldige winstpartij in de vergaderzaal van de Eerste Kamer in Den Haag. Dat zijn echt mijn mooie herinneringen aan de WK-match. Oké, nou, hopelijk volgende week ook meer herinneringen die geschreven worden. Maar we gaan nu naar onze hoofdgast. En wij zitten hier gezellig in the middle of nowhere, zei Rink. Een beetje onaardig, maar in Heiken. Natuurlijk bekend voor dammers. En dat betekent dat onze hoofdgast ook uit Heiken komt. Dat is namelijk Wouter Sipma, de nummer 4 van de wereld. Welkom Wouter, in ieder geval in de show dan, maar dank dat wij bij jouw ouderlijk huis aan mogen schuiven. Jullie ook welkom. Heel fijn, ik hoop overigens dat het een betere beleving wordt dan de laatste keer dat ik hier aan Heiken was. Behalve dat ik verloor van Matteo Boxem, heb ik daar ook heel lang in de kou gestaan. Omdat Sven Winkel zo slim of dom was om toen het heel erg nat was zijn auto te parkeren in het gras. En bij het wegrijden zichzelf volledig ingroef. Waardoor we daar echt een hele tijd hebben gestaan. En uiteindelijk hebben omstanders, hele lieve Heikenaren, ons eruit moeten slepen. Met een trekker of... Ja, een stelbusje was het, ja. Maar goed, hopelijk gaat het vandaag beter. Laten we aftrappen met een voorspelling voor 2025, Wouter. Want dat is natuurlijk de tijd van het jaar. En iedere dammer vraagt zich af wie komend jaar de wereldtitel mag gaan dragen. En dan vraag ik aan jou, wat denk jij? Wordt het Anikeev, Groenendijk of misschien Wouter Sipma die het WK in Kameroen wint? Ja, als je het hebt over 2025, gaat het over het WK-toernooi in 2025, neem ik aan. Ja. Nou, als ik op dit moment de beste dammers zou moeten noemen, dan denk ik dat Groenendijk is. En daarna even eigenlijk een tijdje niks. En dan... Zwartzo en Slump zijn heel goed bezig. Nou goed, daarna zijn ook wel mensen die het ook wel kunnen winnen. We hebben gezien dat Anikeev in Curaçao wist te winnen. Had ook niemand van tevoren opgeschreven, denk ik. Dus ik vlak ook niemand uit. Ik hoor nog geen Sipma op het podium. Nee, maar daar heb ik het eigenlijk nooit over. Oké. Is dat bescheidenheid of wil je gewoon jezelf die druk niet opleggen? Nee, daar heb ik niks aan voor mezelf. Okay. Ik speel beter als ik het meest relaxed ben.
Oké. Aha. Nou ja, we gaan over die WK's het zo meteen nog hebben. Natuurlijk ook over de match. We beginnen altijd met 5. De opening in 5 vragen. Precies, dat bedoel ik. Oh ja, dan moet ik je even vertellen. Hoe ben je gaan dammen, Wouter? Ja, ik kom uit Heiken. Ik ben in Heiken opgegroeid en eigenlijk is dat al... zegt dat eigenlijk al alles. Damt iedere Heikenaar? Nou, 2 huizen verderop woont Wim Koopman. Oh, oké, ja. En iedereen die in Heiken opgroeit, die wordt een keer naar de damclub gestuurd. En sommigen die blijven hangen. Van mijn generatie ook Jacco Keizer en Rick Smit bijvoorbeeld, die nog steeds actief zijn bij de club. En zo ben ik begonnen. Er wordt goed zorg aan besteed. Ja, zeker. Ja. Een keer op een avond in, weet ik veel wat, december, misschien een donkere avond ergens in een bovenzaaltje. Een keer met Wim begonnen met dammen, ja. Ja, wat goed. En wie is je favoriete dammer? Nou, qua spel, Alexander Georgiev, denk ik zeker. Ik denk dat zijn spel voor mij een soort ideaalbeeld is van hoe een dammer zou moeten zijn. Ik denk niet dat hij perfecte dammer is. Het kan nog steeds beter, maar ik denk dat hij wel heel veel boxes aantikt, zeg maar, waarvan ik denk van, nou, dat vind ik mooi aan dammen, dat vind ik mooi aan de sport. En dat weet hij ook te produceren. Ja. Begrijp jij hem wel altijd? Want ik vind zijn partij ook wervelend en geweldig om naar te kijken. Maar als ik dan soms zijn partij opzet zie, dan denk ik, waar gaat die gast heen? Ja, en dat is een beetje natuurlijk ook het mysterieuze. En het feit dat zijn tegenstander dat vaak ook niet weet, dat maakt hem denk ik zo bijzonder. Ik heb ik denk dat het 2015 was, in Nijmegen een keer een hele week tegen hem gespeeld. Oh ja. En dat heeft me wel weer iets geholpen om hem iets beter te begrijpen. Want als je elke dag tegenover hem zit en je speelt een paar partijen tegen hem, dan krijg je dat vanzelf. Ja, ik wou er nog naar vragen, maar inderdaad, dat doen je al zelf. Ja, wat goed. Ja. Mooi. Wat is volgens jou de mooiste dampartij ooit uit de geschiedenis? Ja, ik heb er een beetje over na zitten denken. Het is niet dat ik podcast heb zitten terugluisteren, maar ik wist dat deze vraag er wel tussen zat. Ja, het is een ontzettend moeilijke vraag. Ik zou natuurlijk voor de grap een partij van mezelf ook kunnen noemen. Of tenminste, de partij waar ik misschien zelf het meest trots op ben. Welke de mooiste zou dat dan partij vind. Nou, een partij die ik won van Auke Scholma in Hogeveen. Dat was een soort partij waarin ik mijn creativiteit helemaal kwijt kon. Iets totaal nieuws kon doen. Wat denk ik in een andere partij nooit eerder zo is voorgekomen. En dat het ook nog eens heel goed uitpakte van begin tot eind. En dat het een partij is waar ik zelf op terugkijk, waar ik denk van, nou, daar heb ik geen fouten gemaakt. Ja. En als we je zouden verbieden om een partij van jezelf te noemen? Ja, dan komen ook weer een heleboel partijen van Georgiev eigenlijk opborrelen. Vaak de sterkste, krachtigste herinneringen zijn denk ik als je er zelf bij was. En bijvoorbeeld één partij was tegen Dul Erdenebileg in Mongolië bij de Seaports Masters in Delfzijl. Waarin Georgiev ook weer allerlei dingen uithaalt op het bord. Totaal idiote opening, idiote opzet. Komt 1 schijf achter, komt 2 schijven achter. Wel met wat vage compensatie. En Dul komt er uiteindelijk niet uit. Weet de partij niet te winnen. En verliest nog. Mm-hmm. En dat soort partijen vind ik wel mooi. Ja. Waarin behalve het op technisch vlak ook op psychologisch vlak een tegenstander aangepakt wordt. Ja, mooi. Ja. Oh, dan heb ik de vraag. Of heb ik jouw vraag net gejat? Nee. Welke prestatie van jou zelf ben je het meest trots? Ja, ook wel een moeilijke vraag. De 4e plek op het WK vorig jaar was natuurlijk wel een hele mooie. En mijn doel is ook elk WK geweest om weer een stapje hoger te komen. En dat is tot nu toe steeds gelukt. Dus dat is mooi.
Maar ik denk eigenlijk wel dat het mijn overwinning in Riga was van dit jaar. Ja. Ook waarin een soort toernooi waarin eigenlijk alles lukte. En tegelijkertijd qua trots is het ook wel leuk als je trots kan zijn voor misschien voor meerdere mensen. Bijvoorbeeld, ik ben vader geworden dit jaar, dus het was ook wel heel bijzonder om dan thuis te komen met een dikke beker. En mijn vrouw en mijn dochter was daar, mijn schoonouders waren er ook. En dat is wel extra leuk, want dat zijn ook de mensen die het mogelijk maken dat ik dit kan blijven doen. Ja. En, Volgens mij hebben we daar straks nog vragen over. Ja, daar komen we nog op terug, ja. Maar eerst nog, jee. Ja. wat is jouw pijnlijkste blunder of partij geweest waar het helemaal misging? Ja, ik denk dat het pijnlijkste was, denk ik, uit een jeugd EK. Ik zat in een generatie met Roel Boomstra natuurlijk, even oud. En vanuit Rusland hadden we dan concurrentie van Arnoud Sharbekov. Die was 1 jaar ouder dan wij, maar op een gegeven moment waren wij het, denk ik, die met z'n drieën elke keer uitvochten wie dan kampioen werd. En een van de eerste keren dat ik tegen hem speelde, ik was iets later binnengekomen op de toernooien dan Boomstra. En ik kende Sharbekov wel, maar ik speelde nu, denk ik, voor de eerste keer tegen hem, of de tweede keer of zo. Ik speelde een hele mooie partij, spannende partij, een mooi gevecht. Ik win het gevecht eigenlijk na een set of 30-40, denk ik. Ik weet niet eens meer precies wat er gebeurde. Misschien een doorbraak, had een dam voor 1, denk ik. En op een gegeven moment doe een set met mijn dam. Ik sta dus een schijf achter en hij heeft een 2-om-2 terug, waarbij hij ook over mijn dam slaat. En dat had ik helemaal niet gezien. En dat betekende dat ik in plaats van de partij won, dat ik hem verloor. En tegen zo'n tegenstander op zo'n toernooi, op dat moment, dat kwam wel even binnen. En maar gelukkig heb ik hem later wel weer een keer teruggepakt. Dus. Kijk, heel goed. We gaan jou wat beter leren kennen, Wouter. Je bent 31 jaar, als het goed is. Opgegroeid dus in het rustieke Heiken. Woonachtig in Groningen. Stad heet het, geloof ik, bij jullie, hè? Zo noemen jullie Stad, dat? ja. Damprof sinds 2022. En wat je net al memoreerde, sinds 9,5 maand vader van Rosa. In 2009 Europees kampioen aspiranten voor jouw goede vriend en later wereldkampioen Roel Boomstra. Europees kampioen Rapid ben je geworden. Nederlands kampioen Rapid. En bij het meest recente WK was je dus 4e. En World Cup gewonnen in Riga, wat je net al zei. Daarnaast ben je ook nog voorzitter van Damclub Heiken, organisator van de Damweek Heiken en lid van de atletencommissie. Ja, nou, ik zal het een beetje corrigeren. Ja, oké. Ten eerste, ik was ook nog 1 jaar profdammer in 2016. Ja, oké. Want de eerste keer dat ik daar status binnenhaalde was op het WK 2015, waar ik 8e werd. Ja. En de laatste rollen zijn een beetje omgedraaid. Dus ik ben al een tijdje geen voorzitter meer van Heiken DTC en iets minder betrokken bij de Damweek. Oké. Maar ik ben wel voorzitter van de atletenvertegenwoordiging. Ah, oké. Goed. Maar is het hobby of is het werk, dammen, voor jou? Een beetje van beide, denk ik. Het is wat ik het graagste doe, altijd gedaan heb, denk ik. Maar ik zou liegen als ik zeg dat het geen werk is. Want ik heb bepaalde targets die je moet halen. Wat denk ik bij werk heel normaal is. En het is gewoon een bijzonder beroep. Ook. Het is een beroep van topsporter. En daar komt niet alleen het dammen zelf bij kijken, maar ook allerlei zaken daaromheen. Zaken eromheen zoals zorg dat je fit bent, maar ook nog andere zaken? Ja, zorg dat je fit bent. Gewoon de algehele balans in je leven. Want topsporter ben je 24/7 per dag. Dus dat maakt het al heel bijzonder, denk ik. Dan heb je nog een soort van voorbeeldfunctie, denk ik, die je ook hebt. Zeker in de moderne tijd, dat je toch ook op
op social media het een en ander deelt, wordt wel van je verwacht, denk ik. Zo zijn er een heel aantal zaken die eigenlijk bij dat beroep horen, naar mijn mening. En je bent dus heel veel met dammen bezig. En niet iedereen die op een donkere avond bij Wim Koopman gaat dammen, die komt tot dit leven. Wat is het dat in dat dammen jou zo aanspreekt? Wat heeft jou gegrepen? Een goede vraag, ja. In mijn herinnering heb ik de eerste 2 jaar dat ik damde al mijn potjes verloren. Het zal misschien niet kloppen, maar wat mij aanspreekt aan het spel is de eindeloze mogelijkheden. En ik heb het gevoel dat ik mijn creativiteit erin kwijt kan. Het spel is diep genoeg en rijk genoeg om elke keer weer wat nieuws te verzinnen. Ja, want we hebben hier een stand voor ons liggen. Jij hebt een stand opgezet. Rink vroeg van, zet iets moois op. Jermakov standje. Mm-hmm. En jij vertelde, daar heb je ook vrij lang naar zitten turen. Ja. Ik had het boekje van Jermakov mee naar het Roethof Open in 2015 in Paramaribo. En ik probeerde op de vlucht daarheen een beetje te trainen, een beetje op te warmen voor het toernooi en die combinaties op te lossen. Maar ik heb volgens mij de hele vlucht zo'n beetje naar deze stand gekeken en hem niet opgelost. En ondertussen zitten wij er ook al een beetje half naar te kijken. Ja, ik hoop dat er nog wat van de podcast terecht komt en dat is niet de hele tijd te luren. Ja, precies. Nee, dat we wel ook op concentreren op de vragen en zo. Ja, precies. Dat idee van prof zijn. In een interview heb je ooit gezegd, topsporter ben je iedere dag. Wat betekent dat? Nou, dat eigenlijk alle keuzes die je maakt, ook buiten het trainen of buiten de wedstrijden zelf, die hebben een soort van invloed altijd op je uiteindelijke prestaties. Zoals ik er nu ook tegenaan kijk, de resultaten van je baan, die hangen echt alleen maar van mij af. Het is niet alsof je in een bedrijf werkt en een onderdeel bent van een groter proces. Mm-hmm. Ik ben echt de enige die invloed heeft op op het resultaat. En het resultaat hangt ook echt alleen maar van mij af. En met elke keuze die ik maak, wordt het daar beter of minder goed van. En er horen een heleboel dingen bij. Horen natuurlijk ook gewoon dus wel het trainen, het wedstrijden, maar ook rusten, ook ontspanning. Dus zelfs als stel je gaat je hebt een feestje, je maakt het laat, dat kan helpen, omdat het gewoon de noodzakelijke ontspanning is. Mm-hmm. Ja, maar ik weet, of tenminste ik meen me te herinneren, dat in je studietijd dat je ook allerlei sociale activiteiten daarnaast. Mm-hmm. Ik kan me voorstellen dat je daar de oogklappen voor moet sluiten, of? Ja, het zijn andere keuzes. Ik doe nog steeds wel veel dingen naast het dammen zelf. Maar die hebben nu wel allemaal met dammen te maken. Mm-hmm. En voor mijzelf heeft het ook nooit goed gewerkt om dag in dag uit alleen maar met trainen bezig te zijn. Ik heb een beetje afleiding nodig, om het zo te zeggen. Ja, dus binnen Team NL misschien ook verschillende manieren hoe mensen daarin staan. Ja, zeker. Verschillende soorten archetypes. Ja. Iemand als Roel was wel heel erg met trainen bezig, toch? Zeker. Daarin verschillen jullie gewoon als persoon. Ja, absoluut. Ja. Zie je dit ook als iets wat je lang gaat blijven doen? Of is het een fase in je leven van een aantal jaren? Ik denk dat het in deze vorm een aantal jaren zal zijn. Ik heb nu nog geen idee van hoe lang ik door wil gaan. Ik vind het zelf leuk, zolang ik mezelf blijf verbeteren. En kijkend naar mijn WK-resultaten, lukt het om steeds een stapje hoger te gaan. Dus zolang dat lukt, is de motivatie er dus zeker. Ik kan me wel voorstellen dat ik op een gegeven moment ergens tegen een plafond aanloop. En dan zal ik sowieso wel kijken hoe ik nog verder wil gaan. Je hebt een keertje iets gezegd over dat je wel zou willen livestreamen, zoals die schakers natuurlijk ook hun beroep van maken. Ja, zeker. Daar heb ik ook nog steeds plannen voor. Alleen vindt de tijd er maar eens voor. In corona was er bijna niks anders te doen, dus toen in coronatijd toen. Maar ik heb wel een soort concept klaar om een YouTube-kanaal te beginnen. En
Ik heb het ook al helemaal klaarstaan zelfs. Dus ik kan eigenlijk al morgen of vanavond zou ik kunnen beginnen. Alleen, ik moet het even goed timen. Misschien is het een mooi voornemen voor 2025. Want je hebt nu voor Damkunst heb je die video gemaakt. Ja, dat heeft mezelf ook weer een beetje aangezet om zelf er ook mee bezig te gaan. Want je kunt een video maken van, ik moet een video maken. Maar je kunt ook video maken van, ik heb er zin in of ik vind het leuk. En je hebt er wel plezier aan. Ja, ik heb er wel plezier aan. Ik kan uren over Dammen praten, ja. Oké. Toch even nu terug naar de geboorte van je dochter. Hè, dat is het belangrijkste in je leven. We hebben Rosa net even gezien. Hartstikke vrolijke jonge dame van 9,5 maand. In mijn team bij Gouda zeggen ze altijd, als je een kind krijgt, dan gaan er minimaal 25 ratingpunten van je ervan af. Maar jij wint de World Cup. Dus wat doe jij anders dan wij? Ja, dat is grappig. In het noorden zeggen ze 50 punten zelfs per kind. Oh, oké. Dus, maar goed, ik heb voor de grap gezegd van dat ik daarvoor 50 heb gewonnen, zodat ik ze ook weer kan inleveren later misschien. Maar het is een beetje zo'n manier om ernaar te kijken. Ik kan me voorstellen dat voor doorsnee dammers die geen prof zijn, dat het wel zo werkt dat je inderdaad het dammen zelf dan ook iets is waar dan minder snel aandacht naar uitgaat, prioriteit naar uitgaat. Maar voor mij is het mijn werk, dus ik blijf wel gewoon steeds dammen en de trainingen op Papendal gaan door. Dan ben ik niet thuis, maar ik ben wel gewoon aan het trainen. En wat het wel voor me vraagt natuurlijk is om het nu anders in te richten thuis. Hoe het gaat met de zorg voor Rosa. Doet mijn vrouw dat, doen mijn ouders dat, mijn schoonouders. Mijn schoonouders komen uit Kazachstan. Die zijn hier 3 maanden geweest toen Rosa net geboren was. Dat was ook de tijd dat ik de World Cup won in Riga. Dus op dat moment wist ik ook dat ik was er niet, maar de zorg voor Rosa was een hele goede, liefdevolle handen. Ja, wat goed. Ik had het net even over sociale activiteiten, maar ik heb op mijn blaadje staan iets over een taalcafé. Ja, klopt. Wat betekent dat voor jou? Nou, in mijn studietijd, ik studeerde samen met Roel Boomstra. We zijn in hetzelfde jaar begonnen met natuurkunde. En die colleges waren niet altijd even interessant. En dat was de tijd dat smartphones net een beetje wijdverspreid werden. En er kwamen allemaal apps. En er waren ook appjes waar je talen mee, woordjes mee kon leren. Wij waren een beetje met Russisch bezig. Je weet wel, damboek in het Russisch. Veel Russische spelers bij toernooien. Veel toernooien in Russisch sprekende landen. Dus dat vonden we wel leuk. En ik was sowieso altijd wel geïnteresseerd in talen. Vond ik ook leuk. En ik ben er op een gegeven moment wel wat verder in gegaan. In Groningen was een talencafé voor... niet alleen voor studenten, maar wel hoofdzakelijk daarop gericht. Dus het waren allerlei soorten internationale studenten. En het idee was dat je je taal kon uitwisselen. Stel je bent een Italiaanse student en je wil Duits leren. En stel er is een Duitser die wil Italiaans leren. Dan kun je dus met elkaar je moedertaal oefenen. Mm-hmm. En op die manier ben ik daar ook heen gegaan een keertje om Russisch te gaan oefenen. En dat is een beetje uit de hand gelopen misschien op een gegeven moment. Ik vond het zo'n mooi concept. Ik ben er zelf ook dat een beetje meer gaan organiseren. En dat heb ik een aantal jaren met een paar goede vrienden geleid. En inmiddels ga ik er niet meer heen. Heb ik daar nu geen tijd meer voor. Ik ben ook het studentenleven wat ontgroeid misschien. Maar dat was een heel leuk of tijd. Je kent de taal inmiddels goed genoeg? Ja, niet zo goed. Maar ik hou het nu wel bij. Ook doordat mijn vrouw en mijn schoonfamilie ook alleen Russisch spreken. Dus dat is voor mij nu genoeg. Ik heb de extra oefening niet meer nodig. Ja, precies. Wat goed. En volgens mij heb je ook je vrouw ontmoet daar, toch? Of niet? Ja. Die heb ik voor het eerst ontmoet op een cursus Frans. Dus weer een andere taal waar ik voor de grap
voor de grap. Gewoon samen met een vriend wilden we dat dus nog gaan doen. En daar heb ik haar ontmoet. En later ook in het Talencafé. Ja. Ja. Even terug naar het dammen. Jij bent in ieder geval zo zie ik jou, een hele creatieve speler. Die ook houdt van risico's nemen. Mhm. En toch ben je ook wel afgelopen jaren iets zakelijker gaan spelen. Je bent er ook wel open over geweest. Vond ik ook wel mooi, opmerkelijk eigenlijk. Hè? Een topspeler die wat laat zien van je, ook al van je twijfels. Van wat is nou de ideale speelstijl voor mij? Mm-hmm. Ben je daar al uit wat het ideale is voor jou? Nee. Ik denk dat vind ik ook een van de mooie dingen aan het beroep als dammer of misschien topsporter algemeen is dat je altijd blijft zoeken naar die optimale strategie en tactische keuzes. En eigenlijk word je met elk toernooi bijna wijzer. En soms is het zelfs beter als een toernooi mislukt in die zin, dan dat je alleen maar successen hebt. En als je kijkt naar het toernooi in Riga bijvoorbeeld, daar kwam waar alle keuzes, ook tactische keuzes tegen verschillende soorten tegenstanders kwamen, die viel allemaal goed uit, denk ik. En van zo'n toernooi is dan ook weer de vraag van wat ging daar nou goed dat ik ook in andere toernooien wil inzetten. Mhm. En als het een keer niet zo goed gaat, waar lag dat dan aan? En ligt het dan aan dat ik minder scherp ben of minder goed getraind op een bepaald moment? Of ligt het meer aan de tactische keuzes tegen verschillende tegenstanders, de opzet? Omdat op topniveau zijn de verschillen zo klein dat het vermogen om kansen te creëren tegen een bepaalde groep spelers, dat gaat het verschil maken. En niet per se de partijen tegen de andere toppers. Ja. Kun je daar een voorbeeld van geven van die tactische keuzes die dan zo goed uitpakten daar in Riga? Wat voor mij altijd een moeilijke groep is, denk ik, zijn de absolute topgrootmeesters. Win ik weinig partijen van. En daar is het voor mij wel nodig om een bepaalde hoe zeg je dat? Om die partijen wel zakelijk in te gaan en soms ervoor te kiezen om echt niks weg te geven. Mm-hmm. En tegelijkertijd tegen iedereen die een lagere rating heeft dan ik, denk ik dat ik vrij goed weet hoe ik kansen kan creëren. En dat een van mijn sterkste punten is. Mm-hmm. Ja. En in Riga was de slotronde was het allerbelangrijkste, denk ik, tegen Victoria Matričko, die straks ook om de WK-match gaat spelen bij de vrouwen. Dat was echt een sleutelpartij. Als ik die zou winnen, zou ik het toernooi winnen. En daar komt het in die Zwitserse toernooien ook vaak op neer dat je tegen dat kaliber speler, daar kun je het verschil maken. Ja, precies. Die winstpartijen bezorgen je de toernooiwinst. Ja. Dan kom je over de hele wereld als profdammer. China, Curaçao, Afrika komend jaar weer. Rusland ook veel geweest natuurlijk. Wat vond je nou het leukst? Ja, hele goede vraag. Ik ben inderdaad veel plekken geweest. Ja, een reis waar ik wel met een mooi gevoel aan terugdenken was een reis naar Jakutsk in het verre Siberië, in de tijd dat Rusland nog niet de oorlog was begonnen. Dat was ook een soort een beetje een opwelling. Ik kan me nog herinneren dat ik voor het visum een of andere spoedprocedure heb moeten aanvragen om maar op tijd die reis te kunnen maken. Maar het was wel een hele bijzondere, omdat ik zag die groep van Jakutische spelers altijd naar Europa komen voor de zomertoernooien. Kichkin en zo. Ja, precies, de familie Kichkin en aanhang. Ja. En ik was wel benieuwd naar hoe het daar nou was. En toen ben ik een keer in juli, was dan de Nikolai Kichkin Memorial. Dat gaat dan om de vader van Nikolai Kichkin. En daar nodigden ze mij voor uit. Ik moest zelf mijn vliegticket betalen, maar zij regelde het onderdak en het eten. Grotendeels. En een vriend van me, Ivan Trofimov, die ik eerder had leren kennen in Salau. En
Nou, die ging daar ook heen. Die kwam uit Sint-Petersburg. Dus ook voor hem was het een verre reis. En zo konden wij samen een beetje optrekken. Daar kon ik mijn Russisch heel langzaam een beetje inzetten en opvijzelen. Mhm. En gewoon heel bijzonder om daar te zijn. Het was hartje zomer, het was al hartstikke warm. 's Winters is het hartstikke koud, maar nu heel warm. En Jakutsk is dus een relatief grote stad, een paar 100.000 inwoners. Maar waar de familie Kieskin vandaan komt, is een heel klein dorpje. Nauwelijks veel groter dan Heiken, Tjuraptja. Waarvoor je nog 2-3 uur in een busje moest zitten. Maar daar was ook een soort sportcentrum waar dan alle talenten daar worden opgeleid. En heel leuk om daar te zijn, dat met je eigen ogen te zien. Ja, precies. Ja, wat goed. Ja. En het gaat dan niet eens zozeer om het dammen zelf. Dat toernooi heb ik wel misschien een paar leuke partijen gespeeld, maar goed. Daar zijn zo ver weg en zo. Ja, maar ik dacht dan, is het ijskoud, maar dan was het dus gewoon warm. Ja, zeker in juli is het is een landklimaat, extreem landklimaat. Want je hebt op Curaçao ook in de warmte gedampt. Nu straks het WK in Kameroen. Mhm. Ook warm? Ja, waarschijnlijk, ja. Dat is iets waar we ons op voorbereiden. Zeker op Papendal, waar we nu zijn. Dus het feit dat we daar zijn helpt ook, omdat daar allerlei experts rondlopen. Vanuit andere sporten die ook al kennis hebben over presteren in warme klimaten en dat soort dingen. En we zijn nu ook al bezig met de voorbereiding op daar spelen. Van waar moet je aan denken? Mhm. En dat is misschien niet eens alleen het warme klimaat, maar bijvoorbeeld ook het eten. Omdat het eten daar anders is dan wij in Europa gewend zijn. Ja. Tegelijkertijd is het nog even afwachten of het echt in Kameroen gaat plaatsvinden. Er zijn nog wat voorbehouden, geloof ik. Maar goed, we bereiden er ons al wel op voor, Ja, en dan is het straks toch ergens op een heel koude plek. Nou ja. We hebben alles al een keertje meegemaakt. Ja, precies. Ja. Heel goed. Het wordt tijd voor even iets anders. We komen zo meteen terug op jou, Wouter, hoor. Maar we gaan naar de rubriek Hoe is het met? Ja, precies. Dampraat gaat bellen. Hoe is het met? Ja, en hoe is het met we gaan kijken of we verbinding kunnen krijgen met John van der Borst. En kijken of hij opneemt. Ja. Hallo John. Hallo, hi. Je bent in verbinding met Dampraat, de podcast. Welkom. Nou, fijn. Bedankt voor de uitnodiging. Ja, goedenavond John. Friso hier. Goed je te horen. En voor de jonge luisteraars, jij komt uit Hoensbroek. Dat ligt in Limburg, heb ik nagezocht. En volgens Wikipedia, want je snapt, wij doen aan diepte research. Volgens Wikipedia ben je de allereerste Limburgse damgrootmeester. Wist jij dat? Ja, dat weet ik wel, omdat er volgens mij... kijk, voor mijn tijd is, misschien zegt die naam je wel iets, Ferdi Okrogelnik, die is een tijd ook landelijk bekend geweest. En dat was ook echt wel een hele goede speler. Hij leeft trouwens nog, volgens mij is hij 92 nu. Maar die heeft ook, dus ook op Europees niveau, heeft hij in de jaren 60, heeft hij echt wel van zich laten horen. En dat was echt een hele goede speler. Maar volgens mij heeft hij niet de grootmeestertitel toebedeeld gekregen. Hoewel die dat eigenlijk wel, eigenlijk van mij wel zou mogen, hoor. Dat titel zou hij wel mogen hebben, wat mij betreft. Nou, dan gaan we bij deze hem dat virtueel uitreiken. Jitse Slump is ook een Limburger, hè? Dus die heeft natuurlijk jouw vaandel overgenomen dan. Klopt. 3 jaar geleden speelde jij je laatste officiële partij. Van waar die stilte? Ja, het is natuurlijk bekend dat Denk en Zet, Culemborg, dat hield op te bestaan. Ja. En jammer genoeg. En voor mij was het een beetje... het kwam er eigenlijk wel een beetje goed uit, moet ik eerlijk zeggen. Want 3 jaar geleden heb ik een klein herseninfarct gehad. Dat was dat is precies 3 jaar geleden zelfs. En daar was ik wel een beetje van geschrokken. Ik herstelde toen best wel snel. Maar dat heeft zo'n soort gebeurtenissen hebben grote invloed op iedereen trouwens, maar op mij ook nogal.
Ja. En dus ik ben er toen iets terughoudender ben ik me toen gaan opstellen. En ik heb nog wel gespeeld, maar er waren allerlei, ook doordat die club ophield te bestaan. Ja, ik voelde me een beetje, ook een beetje ontheemd. En ik heb wel aanbiedingen of vragen gehad van links en rechts van, ja god, wil je niet bij ons komen spelen? Maar ik vond de rust eigenlijk, dat beviel me eigenlijk wel. En omdat het spelen voor mij toch, het zal voor heel veel jongens gelden en spelers gelden, het is toch ook wel behoorlijk stressvol wel. Er zijn ook heel veel spelers die gewoon gaan zitten en beginnen. Maar ik heb dat nooit gekund en ik kan het ook niet. En vooral als ik dan voor een club speel, dan voel ik me zo verantwoordelijk voor het gehele verlopen ook. Dat ik wil dat gaan voorbereiden en dat moet dan goed zijn. En dat moet dan... ik heb heel erg het gevoel dat er op me gelet wordt en aan me gekeken wordt. Dat dingen van me verwacht worden. En als dat dus een keertje niet is, dat is eigenlijk wel prettig. En die tijd dat ik dus niet speelde, dacht ik van het kijken vind ik eigenlijk ook wel leuk. Want ik ben, dat laat me natuurlijk niet los. Maar het is vooral passief. En ik kijk en ik volg zo'n beetje alles wel. Mm-hmm. Maar het kijken ernaar, en dan vind ik eigenlijk, vind ik al prima eigenlijk. Ja, je volgt een beetje alles wel. Ook de podcast? Ja, ik volg zo'n beetje alles, ja. Dus toernooien, competities sowieso. En en heel veel van die jongens waarmee ik vroeger getraind heb, die houden me ook wel een beetje aan de praat en bij de les. En er zijn regelmatig bijeenkomsten en ze willen me er dan graag bij hebben. Nou, dat vind ik leuk en dan kom ik erbij en dan wordt het geanalyseerd. En precies. Dus dan op die manier, ze zijn me niet vergeten in ieder geval. En ik heb hier op mijn lijstje staan, speel je wel eens een potje tegen je nieuwe buurman? Pim Meurs, die is hier een half jaar geleden komen wonen. Dat is inderdaad mijn directe buurman, maar ik heb nog geen luik of zo in de muur gemaakt. Weet je, dat is er nog niet. Maar we hebben vanzelfsprekend contact. En als er wedstrijden zijn geweest, dan hebben we het er ook meestal over. En vorige week of 2 weken geleden was dat. Toen waren die jongens hiernaast er ook. En ik was er ook bij. En Pim heeft bij mij dat Kings Row geïnstalleerd. Want dat vind ik wel interessant om dat op die manier een beetje te volgen. Dus ik volg eigenlijk best wel veel. Okay. Nou. Hey John, je hebt ook een rijke damloopbaan al. 10 keer de finale van Nederland gehaald. Heel veel internationale toernooien gespeeld. In 1986 tweede van Nederland. En deelgenomen aan het wereldkampioenschap. Een memorabel wereldkampioenschap, waar Dipman kampioen werd. Was 1986 jouw topjaar? Ik denk wel dat er in dat jaar het meeste gebeurd is, ja. Maar kijk, in 82, toen heb ik ook wel het zonnetoernooi in Bordeaux gespeeld. Toen werd Jannes, die heeft dat toen gewonnen, Jannes van der Wal. En die heeft toen is hij in Sao Paulo wereldkampioen geworden in dat jaar. En toen heb ik wel zo'n beetje in dat jaar ook wel een beetje meegedaan. Want in datzelfde jaar heb ik ook een toernooi in Kislovodsk. Dat werd ook door Jannes gewonnen, dacht ik. Ja, dat werd ook door Jannes gewonnen. En daarna werd hij dus wereldkampioen. Dus Jannes won het zonnetoernooi, zoals dat toen heette. En won Kislovodsk en won Sao Paulo. Dus Jannes was in dat jaar in ieder geval echt wel een verdiende wereldkampioen. En voor mij, ik denk zo tussen 82 en 86 dat zo'n beetje... Ja, dat ik toen wel zo'n beetje... Ja, hoe kun je dat zeggen? Kijk, ik ben natuurlijk nooit echt een topgrootmeester geweest. Maar dat in die tijd, ik denk wel een van... Ja, ik denk dat wel zo'n beetje een betere periode is geweest. Maar in die tijd kwam ik er ook wel achter dat ik aan mijn dak zat. Want 86, toen was ik al 30, hè? Toen was ik al 30 jaar. Dan ben je, normaal gesproken is het dan wel te laat.
Kijk, de meeste mensen die zijn rond de 25ste. Kijk, Jan is nu ook 25, toch? Jan Groenendijk, ik denk het wel, 25 of 26. Dus alleen al op basis van zijn leeftijd heeft hij grote kansen om die match te winnen. Maar dus zo'n beetje zo tussen je 20ste en je 30ste, dan moet het wel gebeuren. En als het, dan daarna is het bij te laat, denk ik. Nou, dat gaan we zo meteen nog even vragen aan onze hoofdgast, want die is 31. Wouter Sitma. Ja. Oh, dat is Wouter, hè? Ja. Hoi, John. Ja. Hey, maar John, dat WK in 86, toen speelde jij ook tegen Alexander Dipman. Nou, dan, Zeker. Dan merk je natuurlijk wel dat het nog, denk ik, een verschil is inderdaad tussen een grootmeester als jij en de absolute topgrootmeester. Maar toch, die partij, ik heb in mijn jeugd die partij heel vaak nagespeeld. En ik begreep er helemaal niks van, moet ik eerlijk zeggen, die opzet. Jij nam Dipman in een kettingstelling en ik dacht, wat is hij aan het doen? Voorlaatste ronde. Had jij ook het gevoel dat jij Dipman van het bord af aan het zetten was? Oh nee, absoluut niet. Nee. Oh. Nee. Ik heb die partij, ik denk vorige week toch nog een keertje bekeken. Omdat, een rode draad in jullie podcast is een beetje Alexander Dipman natuurlijk. En toen heb ik die partij nog eens een beetje bekeken. En het was een ontzettend ingewikkelde partij. Ja. Ook in de opening, dat had een soort van Leningrad-achtige structuren zaten daarin. Dat inderdaad met een kettingstelling en dat hij dan ook op 27 staat en zo. En dat is al... dat was een heel erg onoverzichtelijk. Maar wat tamelijk cruciaal is in die partij, is dat ik heel vroeg, schijf 6, wordt losgeweekt. Of die mensen die spelen ook op. En dat punt daar, dat is later in de partij, is dat een cruciale zwakte in de verdediging. Maar ik had zeker tijdens die partij zeker niet het idee dat ik daar ook maar een greintje voordeel had. Want ik had al heel snel, dan gaat die partij over in een soort beetje klassiekachtige structuur. En dan zie je ook wel dat mijn linkervleugel, mijn rechtervleugel, dat niet klopt. En dat daar een zwakte is. En op een bepaald moment, dat is dan het echt... het hoogtepunt van de partij, dan speel ik geloof ik 12-17. En dan, dat is echt heel zwak, omdat er dan direct een soort setje, komt er een setje naar 6 komt erin. Omdat daar geen schijf meer op 6 staat dus. Omdat hij, dat setje, het slagje 26 keer 6 komt erin. En op dat moment, speel ik 12-17 en dat is echt helemaal uit. Maar later blijkt, Kingsrow zegt dat dus ook. Ja. Want ik leer bij. Ja. Als je op dat moment kun je gewoon terugruilen met 11-17. En dan is het, in de termen van Kingsrow, niet helemaal gelijkwaardig. Maar dan neigt het naar gelijkwaardigheid. Ja, maar een hele mooie partij. En als mensen schitterende partij. Ja, en als mensen gaan terugzoeken op toernooibeest, dan zit er ook een linkje naar een analyse van Sijbrands in de Volkskrant. Ja, en ik zie Wouter knikken. Jij kent deze partij dus? Ja, absoluut. Toen jullie mij net vroegen naar de mooiste partij ooit, dan, dit is wel een van de mooiste partijen, denk ik. Er is ook een keer een heel mooi boekje geschreven door Vadim Bulat over de Magnificent Seven. En dan in het Russisch over Dipman, Boykin, Schwarzman, Valneris, Wierny, Gantwarg. Nee, Gantwarg zit er geloof ik niet in. Oké, maar ik zal er wel misschien eentje vergeten, ja. Maar die partij zit erbij en was ook wel een inspiratiebron voor mij vroeger. Ik heb het zelf ook wel een keer geprobeerd om in zo'n kettingstelling te gaan staan en dan daar voordeel uit te krijgen. En dat is ook een keer min of meer gelukt tegen Jan Koops een keer in de competitie. Ja. Ik ken het boekje, want het ligt... zie je wel, want dat ik toch nog een beetje meedoe. Want het ligt echt naast mijn bed. Dat Magnificent Seven, dat boekje van Bulat. En als je echt kroonjuweeltjes van het spel wil zien. En dan, dat is het ene na het andere. Dus het echt, Maar die partij staat er inderdaad ook in. En goed, dat is misschien ook wel een van mijn zwaktes. Als je het zo mag noemen. Dat als er dingen gebeuren, dat ik daar wel
dan op inga. En ook als ik eigenlijk wel weet dat dat eigenlijk boven mijn macht ligt. Omdat ik gewoon een beetje nieuwsgierig ben hoe dat dan precies gaat. Ja. Maar goed, dat heeft ook een bepaalde aantrekkelijkheid natuurlijk. It takes two to tango, ja. Je moet dan toch Zeker. mee. Ja. Hey, Zeker. net kwam het al even over 1986. Toen was het NK in Utrecht. En wij begrepen dat er wat klachten waren over de speellocatie. Wat was daar? Nou ja, het is natuurlijk bekend dat we daar in de Domtoren speelden. Uh-huh. En hele bijzondere locatie natuurlijk. Want je moest daar... we speelden geloof ik in de Michaelskapel heette. Dat betekent, dat is zo'n beetje de eerste trans die je op... als je gaat in je trappen op. En de eerste, want het is een soort kapel daar. En daar speelden we. En het was daar behoorlijk koud. En het tochtte ook wel. En dat was eigenlijk... het toilet was moeilijk. Maar het was wel heel spectaculair om daar te zijn. En ook, kijk, omdat dat toernooi natuurlijk voor mij goed afliep. De herinnering daar aan die hele toestand is voor mij heel erg positief. Maar ik weet wel dat bijvoorbeeld Rob Klerk, die hele toestand, maar dat hij dat allemaal heel matig vond. Want jullie moesten heel veel trap lopen daar. Ja, want als je dus, want dat was een zo'n soort dictie buiten, geloof ik, was neergezet. Maar als je naar het gewone toilet wilde, dan moest je dan die trap op en af. En dat was, dat was natuurlijk een beetje onaangenaam allemaal. Ja. En dat is ook een NK met, we hebben de podcast met Jan van Dijk opgenomen. Die kon zich niet zoveel partijen herinneren, maar die kon wel één stand herinneren. Dat was de beginstand. Want jij won in de laatste ronde van Jannes met dat verhaal van de trein. Ja, klopt. Ja. Hoe zag dat uur van jou eruit? Eens kijken. Nou, het was zo dat het... ik kan herinner me wel dat ik hem even daar met de krant, dat is die beroemde foto. Ja. Van het begin is er gezien dat die op de achterkant van die krant staat. Dat ik ik ben daar gewoon gaan zitten. En ik kende Jannes natuurlijk al heel erg lang. Hè? En ik ken hem al vanaf mijn 14e of zo. Dus dat wij hadden toen centrale trainingen van Nikila, Jan de Ruiter. En dus ik ken, en dat je met hem met van alles rekening moest houden, dat was voor mij helemaal, dat vond ik de gewoonste zaak van de wereld. Dus ik was helemaal niet in dat extra spanning of stress of zo gaf, die hele situatie. Want het was namelijk ook zo dat zowel Jannes en ik, we zouden met remise, ons alle twee plaatsen voor het WK. Mm-hmm. Dus dat maakte ook al een beetje dat ik het idee had van en in die tijd mocht je nog remise geven na 5 zetten of zo. Ja. Die 40 zetten regel die bestond toen helemaal nog niet. Ja. Dus ik was niet heel erg gestrest of zo. En ik dacht dat dat wel goed zou aflopen. Ja. Maar naarmate dat de tijd verstreek, dan werd het steeds duidelijker dat hij gewoon niet zou komen. En dat was wel een spektakel toen. Want toen kwam ook het 8 uur journaal erbij met camera's erop en zo. Dat was behoorlijk... dat was behoorlijk heftig wat zich toen afspeelde. Het was voor mij natuurlijk geweldig, want ik was geplaatst voor het wereldkampioenschap. Mm-hmm. En dat was een droom voor mij. Ja, wat goed. En je zei net al dat je ging wel eens mee in spannende standen, terwijl je zelf het gevoel had van, dat had ik eigenlijk niet moeten doen. Hè? Dus ja. Ik herinner me ook, in ieder geval als ik denk aan John van den Borst, dan denk ik aan een compromisloze, romantische dammer. Hè? Wat ook wel paste bij de jaren 70 en 80 van de vorige eeuw. Ja. We hebben met Wouter hier wel eens gehad over, dat is eigenlijk ook een compromisloze dammer. Zeker. Die ook wel soms wat realistischer probeert te spelen. Heb jij dat ooit overwogen of was dat voor jou geen optie? Ja, ik heb dat wel overwogen. Zeker ook omdat ik in het teamspel dat ik
wel eens dacht van ja, je moet hem doe normaal, dacht ik wel. Maar ik heb ook zoiets van dat ik het gewoon niet kan. En dat het... kijk, in de jaren 70, de Russische kampioenschappen die dus destijds nog speelden in de oude Sovjet-Unie, dan waren enorm veel remises. Echt krankzinnig veel. En dat ging ook op een manier dat je denkt van ja, dat heel erg resultaatgericht is. Maar ik heb het eigenlijk nooit geambieerd ook, maar ik heb ook het gevoel dat ik het niet kan. En dat het maar ook dat ik het niet wil. Ja. Dat ik wil hier mijn tijd niet. Ik wil zo mijn tijd niet besteden. Ik wil het niet. En ik heb me dus ook niet geprobeerd te leren. Ik heb. Ja, het levert hele mooie partijen op, zoals tegen dit man. Dus in die zin ook gelukkig maar. We gaan even naar de laatste vraag, John. Roy Koster, vaste luisteraar, die vraagt of jij nog wiskundeleraar bent. Maar volgens mij, ik kan het haast niet geloven, maar heb jij de pensioengerechtigde leeftijd al bereikt? Vorig jaar ben ik met pensioen gegaan. En ik ben vorige week, was ik jarig, 30 november. Dus toen ben ik 68 geworden. En ik heb de helft zo'n beetje van die 68 jaar heb ik voor de klas gestaan. Kijk, dus ik ben nu een jaar ongeveer met pensioen. Ja, nou, nog gefeliciteerd dan van vorige week. De allerlaatste vraag, dat is ook de belangrijkste misschien wel. Hè? Jij volgt de dammen, maar zien we jou ooit nog terug in de damzaal achter een dambord? Ja, die vraag, dat stellen jullie altijd. Hè? Ja. Dat is goed hoor, dat je een beetje zo die structuur handhaaft. Ik weet dat, ik durf dat niet te zeggen. En misschien voor mezelf wel, want het is zo dat ik, kijk, nadat Denk en Zet ophield te bestaan, ja, toen was ik eigenlijk clubloos, maar daardoor ook KNDB-loos. En dat vond ik wel een beetje een heel vreemd en oncomfortabel gevoel. En ontheemd bijna. En dus ik heb Bart, terwijl van de KNDB een berichtje gestuurd dat ik toch wel heel graag lid wil worden van, in ieder geval van de KNDB. Dat op de eerste plaats. Maar maar of ik echt nog met partijen, dat durf ik niet te zeggen. En wat een beetje een bezwaar voor mij is voor het team dan is, ja, dat voor mij heel veel stress oplevert. En er wordt naar je gekeken, dat wat ik al eerder zei net, en er wordt iets van je verwacht. Maar misschien in persoonlijke wedstrijden dat ik dat. Daar kan ik me dan eerder iets bij voorstellen dan bij clubdammen. En jongens, en wat tegenwoordig is het ook zo van met die tijden in tijdnood krijg je enorm onder druk, hè? Ja. Kijk, jullie hebben al aan de gaten. Ik ben een beetje wat ouder en die mensen, kijk, de oudere mensen die moeten wat vaker naar de wc, zal ik maar zeggen. Hè? Op het einde van de wedstrijd. En zie je dat voor je wat er dan gaat gebeuren. Hè? Als je een beetje in tijdnood komt. Ik denk dat die jonge jongens mij zo door de klok drukken als ik. Als dat. Ja. Ik weet al wat Rinke nu gaat zeggen. Ik wou zeggen, er zijn voor die individuele toernooien zijn er altijd mooie zomertoernooien waar je vrijblijvend aan mee kunt doen. En waar gewoon 80 plus 1 gespeeld wordt, dus dan heb je best wel nog even tijd. Heb je nog wat tijd om naar de wc te gaan? Ja, precies. Ja. En dan heb je niet die druk van die teamgenoten. Hoewel er altijd natuurlijk wel andere mensen ook bij je partij kijken. Dus ik snap wel inderdaad het idee ook dat je... Ja, je bent natuurlijk onderdeel van een groter geheel. En dan is het ook... Ja, dan wil je ook het voor de anderen goed doen. Tegelijkertijd, zoals ik je dat hoor zeggen, is dat onderdeel van het grote geheel ook gewoon het sociale aspect van het dammen. En dat is wel mooi dat je aangeeft dat je nu nog steeds die contacten met de Culemborgers en zo hebt. Dus dat, ik denk dat blijft dan wel nog. Ja, ik denk dat dat niet meer weggaat. En daar ben ik inderdaad heel blij mee.
ja, dat lijkt iets voor het leven, als je het maar een beetje groot mag zeggen. Ja, okay. Mooi. Nou, daar sluiten we mee af, John. Hartstikke fijn dat je even bij ons in de show wilde komen. En veel plezier. Ik neem aan dat je ook de WK-matches gaat volgen, dus veel plezier. Absoluut zeker. Ja. Oké. Dankjewel. Jo, graag gedaan hoor. Dag, John. Dan gaan we terug naar Wouter. Ja, terug naar Wouter. Ja, precies. Friso die riep net van die dingen over dat romantische en dat jij dat ook hebt. Maar ken je zijn partijen? Ja, je noemde net al wel die partijen van dit man natuurlijk. Mm-hmm. Maar heb je een beeld van hem als speler? Ja, jawel. Ik heb wel ook wel een aantal jaar nog in de ereklasse in ieder geval tegen zijn team gespeeld. Dus daar heb ik ook wel zijn partijen bij voorbereid. Maar ik ken hem zelf persoonlijk ook een keer van een WK Jeugd waar hij toen coach was. Ah, ja. En dat is maar 1 keer geweest, denk ik. Maar dat was wel eigenlijk wel heel leuk. En wat ik nog herinner aan hem is dat hij een keer zei van... met zwart kun je eigenlijk altijd 20-25 doen op de eerste set. Dat is eigenlijk altijd een goede set. Dat klopt natuurlijk, want elke andere set, dan 35-30 straf je niet af met iedere andere set. Dus. En dat heb ik nog wel eens in mijn achterhoofd. Als ik nou eens zwart heb en ik denk van wat ga ik morgen doen, dan denk ik, nou, ik kan altijd 20-25 doen. De wijze les van John. Ja. Ja, nou, wat goed. Mooi. We gaan naar de publieksvraag voor jou, Wouter. Dampraat wil het weten. De vraag van een luisteraar. Nou, we hebben er eigenlijk 2 vandaag. Maar de eerste is van Daan van Os. En die gaat over jouw atletencommissie. Want jij bent daar voorzitter van. Mm-hmm. En wat doet de voorzitter van de atletencommissie? En de vraag is ook, weet je wel, hoe verhoudt zich dat tot jouw profdammenbestaan? Is dat, kan dat elkaar bijten of vult dat elkaar aan? Ja, goede, interessante vraag. Er is altijd bij de KNDB een spelersvertegenwoordiging geweest. Ik weet niet precies wanneer het begonnen is, maar dat hebben ook verschillende mensen gedaan. Pimeurs heeft het een tijdje gedaan met Jeroen van der Akkers, Sven Winkel. Misschien ook wel andere spelers. Maar sinds een paar jaar is, ik denk eigenlijk sinds dit jaar, is het bij alle bonden die aangesloten zijn bij NOC-NSF, die moeten ook daadwerkelijk een atletenvertegenwoordiging hebben. Die ook op papier goede afspraken heeft met het bestuur, waar zij over advies kunnen geven, gevraagd, ongevraagd, wanneer dat advies ook bindend is. En de bedoeling is gewoon om binnen de topsporttak van de KNDB, en dan is het een beetje de vraag hoe ver je dat oprekt. Zijn dat de mensen binnen het topsportprogramma, zijn het alleen de A-statussen, maar binnen de KNDB vertegenwoordigen wij alle NK-deelnemers, dus jeugd en algemeen. En eigenlijk ook bijna de ereklasse, dat je het zo goed kan stellen. En ja, is onze taak als atletenvertegenwoordiging om met het bestuur te praten, om met de technische staf, met de technisch directeur te praten. En onze mening te geven als atleten, als spelers. En ik denk dat dat wel heel belangrijk is, want wij, in ieder geval dus de mensen met een A-status, die voor ons is het onze baan. En er worden beleidskeuzes gemaakt en die kunnen direct invloed hebben op ons, hoe wil je het noemen, functioneren. En dat kan direct invloed hebben of we wel of niet ons inkomen verliezen. Dus het is best belangrijk om daar over mee te praten en er bovenop te zitten. En toen dat ingesteld moest worden, ben ik daar voorzitter van geworden. We hebben 3 andere leden, Louise Gabbert, die daar namens de vrouwen en meiden in zit. Magiel Wijstra, die nu niet meer talent is, maar wel nationaal talent is geweest. En een beetje namens die talenten erin zit. En het laatste toegevoegde lid is Luc Terweijde, om ook iemand te hebben van buiten de groep, maar wel iemand die actief is op ereklasse niveau, een keer NK gespeeld heeft. En zo proberen we een goede afspiegeling te hebben van de Nederlandse spelers en hun belangen te behartigen. En soms gaat het inderdaad over iets wat mij direct persoonlijk aangaat.
Vorig jaar is er een hele belangrijke casus geweest, laten we het zo zeggen. Waarbij we toen wel een belangrijke rol gespeeld hebben. Dat was toen, was het NK was in november gepland. En toen is pas later op de FIBD-kalender is er een World Cup in China gepland. Waar wij als A-sporters heen moesten eigenlijk om onze A-status veilig te kunnen stellen. Niet alleen voor het volgende jaar, maar misschien ook voor het jaar erop. Die punten, de World Cup punten hadden we nodig. En toen is er best wel een discussie gevoerd tussen bestuur en ons als atletenvertegenwoordiging van wat gaan we nou doen als wij naar de World Cup gaan en niet op het NK spelen. Mm-hmm. Daar hebben we best lang over moeten praten. En gelukkig is de uitkomst geweest dat het NK verzet kon worden. Dat wij allemaal mee konden doen. Wat denk ik de allermooiste uitkomst is geworden. Dat is iets wat wij bijvoorbeeld doen. Ja, dat past ook wel wat je in het begin zei. Dat jij moet voor jezelf opkomen. Of jij bent je eigen... je noemde het niet het bedrijfje, maar je vergeleken met een bedrijf. Product Ja, precies. En dat is dan... Ja, en zeker in de laatste jaren met veel meer misstanden die niet alleen binnen de sport, maar misschien in de hele samenleving, waarbij het gaat om veiligheid van sporters in allerlei soorten machtsstructuren, verhouding sporter-coach, is het gewoon heel belangrijk dat ook andere spelers een aanspreekpunt hebben. Ja. En ook bijvoorbeeld bij de jeugd, EJK's, WJK's, het zijn altijd grote evenementen, grote groepen. Er kan een hoop gebeuren en daar moeten spelers een aanspreekpunt hebben. Ja, precies. Dat er iemand is. Oké, we hadden nog een andere vraag van Atte Hoon. En die is, wanneer word jij wereldkampioen? Ja, leuke vraag. En je mag het in de perspectief plaatsen van de theorie van John over 30 jaar zijn. En, Ja. Ik kan het ook in het perspectief vragen van, ben je het niet eigenlijk al geworden? Want wij hebben, denk vorig jaar of in 2022, een WK Teams gespeeld in Turkije. Ah, kijk. Met Martijn van Nijzendoorn, Jan Groenendijk, Jitse Slump en ik. En toen zijn we wereldkampioen geworden. Mm-hmm. Dus ja, precies. Misschien niet de meest aansprekende titel binnen het Dam natuurlijk, maar we zijn het wel geworden. Maar ik heb voor mezelf heb ik wereldkampioen worden nooit als doel gespeeld. Het is ook niet mijn motivatie om te trainen. Als je bijvoorbeeld vergelijkt met Roel Boomstra, die zei al op hele jonge leeftijd van ik wil wereldkampioen worden. Maar die motivatie heb ik nooit gehad. En het zal mij ook niet helpen om zoiets uit te spreken. Ja. Ik leg mezelf alleen maar meer druk op. Daardoor heb ik minder plezier in het spel en worden de resultaten ook minder van. Ja. Op het moment dat ik in 2021 mocht ik meedoen aan het WK, was een beetje midden in de coronatijd en ik was helemaal niet geplaatst. Maar ik stond op een reservelijst en op een gegeven moment was duidelijk dat er zoveel spelers niet zouden komen, dat ik bij de 40 deelnemers zat. En ik kwam dus eigenlijk zonder extreem getraind te zijn bij dat WK. En daar haalde ik toen een hele goede prestatie. Misschien juist omdat ik daar zo relaxed aan de start kwam en zonder verwachtingen. Ja. En misschien is was ik dat jaar nog wel dichter bij de wereldtitel dan in Curaçao. Omdat ik toen in de finale pool op +1 stond na 7 rondes. Terwijl ik nog tegen Vipolis en tegen Niami moest spelen. Dat waren wel spelers waarvan ik wel hoopte dat ik kon winnen. En als ik ze allebei zou winnen, dan zou ik daadwerkelijk gedeelde eerste zijn geworden. Ja. Maar goed, dat is toen heel anders gegaan. Maar goed, om terug te komen op Atte Hoon. Ik probeer me dus elk WK te verbeteren. De eerste WK was ik 8e, toen 5e, toen 4e. Dus je zou kunnen zeggen,
nog 3 WK's maximaal. En dan ben je er. Ja. Nou ja, maar het is ook wel die theorie van... het moet tussen je 20ste en je 30ste gebeuren. Dat zou ook heel erg kunnen passen misschien bij die ontzettende focus van het moet gebeuren. Terwijl je ook kunt zeggen, het gaat over rijpen en over geleidelijkheid en over groei en over ontspanning. Ja, en kijk naar Annie Keev, die is volgens mij geen 30 meer. Ik weet het niet helemaal zeker, maar in ieder geval is niet zo jong. Dus het is zeker wel mogelijk om het later te doen. Maar ik ben het wel ermee eens dat zeker ik denk dat je rekenvermogen tussen 25 en 35 wel het beste is. En dat op een gegeven moment minder wordt. En op de top, absolute top, gaat het toch echt om de snelste berekeningen. Ja. We gaan naar de actualiteit. Ja, precies. Dampraat actueel. Is er nog damnieuws? Is er damnieuws? Nou ja, het belangrijkste damnieuws is natuurlijk wat aan zit te komen. De WK-matches in Wageningen en Papendal over minder dan een week. En Wouter, dat wilde toch ook nog even met jou behandelen. Want ja, zo'n WK-match spelen, dat lijkt me natuurlijk best wel bijzonder en zwaar. En hoe bereid je zoiets voor? En jij was natuurlijk 3 keer de secondant van Roel Boomstra, die ook 3 keer een WK-match won. Dat is best wel bijzonder. Ja, dus vertel de luisteraars eens, wat maak je mee in zo'n WK-match? En ja, hoe begin je aan de voorbereiding? Je speelt tegen Groenendijk of tegen Zwartsman 2 keer. Je gaat dan op een avond samen met Roel zitten. En wat is dan de eerste stap? Nou, ik ben al bij die eerste stap was ik zelf al niet. In het geval van Roel was hij degene die, je haalde het al een keer eerder aan, hij was gewoon ontzettend veel met dammen bezig. Dus het grootste deel van de voorbereiding deed hij gewoon zelf. En bij zijn matches was mijn rol meer tijdens de match zelf, denk ik. Er waren wel voorbereidende bijeenkomsten en trainingen. Maar ik denk dat mijn grootste bijdrage was, denk ik, tijdens de match. En wat je ook al zegt, zo'n match is ontzettend zwaar en er gebeurt een heleboel. En je speelt elke dag tegen dezelfde tegenstander. Dus ja, het is ook super interessant. En wat bijzonder is aan zo'n match is dat je elke dag ook weer wat meer leert over je tegenstander. Want normaal speel je in een toernooi tegen allerlei verschillende tegenstanders. Heb je tegen elke tegenstander maar 1 kans om een bepaald resultaat te halen. Terwijl in zo'n match heb je altijd nog een volgende partij. En dat is wel geeft wel een hele interessante dynamiek. En ik denk dat Roel daar ook op een hele goede manier mee is omgegaan in al die 3 matches. En ondanks dat het bijna niet mogelijk is om een hele match super te spelen. In elke match heeft hij wel een partij gehad waarbij hij minder stond of verloren stond. Denk ik dat hij zeker over de hele match al steeds de goede strategie en keuzes heeft kunnen maken. En wat je vaak ook ziet tijdens zo'n match is dat het hoeft ook niet in 1 bepaalde partij te gebeuren. Het feit dat er eentje wint, of in ieder geval 3 matches, was vaak een optelsom van oké, de eerste dag ging goed, de tweede dag ging het al een beetje beter. Krijgt een beetje het idee van waar de kansen zitten. Je kan een beetje spelen met hoe agressief je op een bepaalde dag speelt. Je kunt zeggen van, nou, vandaag kies ik juist voor een comfortabele opening. Of vandaag trek ik de duimschroeven zo ver mogelijk aan. Of probeer ik elke zet de scherpste te spelen. Kijken wat er gebeurt. Is mijn tegenstander, durft hij daarop in te gaan? En daarmee krijg je ook een idee van hoe die psychologisch achter het bord zit. En wat is de belangrijkste tip die je de strijders zou willen meegeven? Dat het dus echt, het is om populair te zitten, het is een marathon, geen sprint. En je hoeft het niet in 1 partij te doen. Okay. En dat maakt het misschien een match wat dat betreft een minder interessant format om te volgen qua spektakel binnen partijen. Er zaten ook in de matches van Roel ook wel saaie partijen tussen.
Maar juist die hele opbouw en het proberen te zien van de nuances in elke partij, dat maakt het voor mij wel super interessant om te volgen. En voor de commentatoren is dat natuurlijk ook de uitdaging om dat over te brengen op het publiek. Mm-hmm. Ja. Je noemde net ook dat in al de matches van Roel het wel een keer was dat hij minder stond. Mm-hmm. Zijn er momenten geweest, kun je een moment benoemen waar jij hem als secondant kneep, waar je je zorgen maakte? Ik heb me nooit heel erg zorgen gemaakt. Ik ben vrij rustig ingesteld en Roel die straalde ook altijd wel vertrouwen uit. En ik zat samen in het team met Rob Klerk, ook iemand die altijd vertrouwen uitstraalt. En dat was gewoon een hele belangrijke factor waarbij we wisten dat zelfs al komt Roel in een slechte stand, zelfs al komt hij in een verloren stand, dan is er nog steeds een hele goede kans dat hij wel remise speelt. En met die vaststelling maakte ik me nooit super veel zorgen. Tegen Jan Groenendijk was het na de eerste winstpartij, was het direct de partij daarna dat Roel verloren kwam te staan. Ja. Het was normaal de tweede partij, dus we wisten ook niet zo goed wat we van die match moesten verwachten. Maar tegelijkertijd zijn juist die momenten ook geven super veel informatie over wat je wel en niet moet doen. En vaak was het zo bij die 3 partijen in elke match 1 dan waar het minder ging, dat we ook duidelijk na afloop zeiden van oké, zo gaan we het niet nog een keer doen. Zo gaan we de partij niet meer opzetten. Dit soort keuzes maken we niet meer. Mm-hmm. En dat heeft vaak toegeleid dat het ook niet nog een keer gebeurde. Nou. Ja, precies. En ben je dan... want dan zit je na zo'n partij, kom je elkaar tegen. Zeg je dat dan ook meteen van, dat gaan we niet nog een keer doen? Beste Roel, dat gaan we niet nog een keer doen. Of hoe gaat dat? Is dat een beetje psychologie of is dat... Nee, het is het eerste wat na zo'n partij gebeurt, is dat de speler zelf moet zijn borst, hoe zeg je dat, zijn hart moet uitstorten, zeg maar, over vertellen wat er bij hem allemaal gebeurd is. Want dat kun je van buitenaf natuurlijk niet zien. Je weet niet wat er in zijn hoofd is rondgegaan. Je weet niet precies wat er gebeurd is. Was het een rekenfout? Was het een taxatiefout? Was het een blunder? Had hij zelf wel door dat hij verloren stond? Dus daar moet je eerst allemaal achter zien te komen voordat je als coach of als secondant feedback kunt geven. Mm-hmm. En dan is het vaak zo dat er is een soort afkoelperiode van 5 of 10 minuten, waarbij je als speler weer een beetje tot je zinnen komt. En dan kun je het later bij het eten of daarna, en op het moment dat je naar de partij van morgen gaat, dan heb je het er nog eens goed over. En dan analyseer je samen en beslis je van... Je hebt dit nu 3 keer meegemaakt, maar dat was de eerste keer. Ja. En dat was de tweede partij. Ja, klopt. Dus die wijsheid had je toen al? Of was er een handboek, hoe ben ik secondant? Vorige keer hebben we Johan Kruijbeek gehoord over zijn secondantschap bij Ton. Mm-hmm. Dat hij achteraf zoiets had van hoe dat voorbereid was of hoe dat... Ja, nou wat bij mij en Roel wel heel erg hielp, is dat ik zo goed met hem bevriend was. Dus aan een half woord hadden we altijd eigenlijk wel genoeg. Mm-hmm. Ja. En ik weet het niet zeker, maar ik kan me ook zo goed voorstellen dat we die derde partij eerst een keer een herstelremise speelden om gewoon rustig te spelen. En wat in die match gebeurde, was dat ook met een hele rustige opzet Roel kansen kreeg. En dat leidde er eigenlijk toe dat we met elkaar afspraken dat we hoeven niks bijzonders te doen. Mm-hmm. Jan die maakte het spel. En op dat moment was het speeltechnische niveau tussen Roel en Jan gewoon zo groot dat er eigenlijk kansen kwamen, ook als Roel niks niet speculeerde of niet het spel maakte. Ja. Ja. Jan is ook wel enorm gegroeid sinds die match. Wat denk je, wat heeft hij geleerd van die match met Roel, denk je? Ik denk dat een van de belangrijkste dingen die hij waarschijnlijk geleerd heeft, is dat hij
hoe ver hij nog van de absolute wereldtop afstond op dat moment. Hij was al tweede geworden op het WK in 2015 in Emmen. En had natuurlijk die kans tegen Cordier om wereldkampioen te worden. Maar ja, elke keer als je het niet wordt, dat geeft je weer zoveel informatie over waar je staat, waar je kan verbeteren, waar je aan moet werken. Ik denk dat dat voor hem toen het belangrijkste geweest is. Weet jij eigenlijk, want ik weet het gewoon niet, wie hem nu begeleidt? Wie de secondanten zijn of secondant van Jan? Ja, hij heeft wel een team gevormd. Ik weet zelf niet precies wie daar allemaal in zitten. Dat laat ik ook aan hem om dat zelf te vertellen. Ik ga het niet voor hem, voor hem verklappen. Nee. Ja. Mm-hmm. Ja. En als je nou zelf een keer zo'n WK-match mag spelen, wat Roel dan jouw secondant? Hangt er vanaf, maar hij zal zeker een rol spelen in de voorbereiding natuurlijk. Ja, nou, dat gaan we dan goed volgen tegen die tijd. Ja. En jouw voorspelling? Anikeev of Groenendijk, Motrisko of Tkachenko? Ja, ik denk dat Jan favoriet is. Ik denk dat je daar niet omheen kan, maar tegelijkertijd is het winnen van Anikeev, dat is de grote uitdaging. Een partij winnen van Anikeev, omdat hij zo weinig verliest. Ik ga zeker voor Jan, dat durf ik wel uit te spreken. En bij de dames, denk ik dat het ook heel dicht bij elkaar ligt. Ik denk dat op basis van de eerder gespeelde partijen afgelopen jaar, de vrouwenpartijen, zou je zeggen Motrisko, denk ik. Maar ja, Tkachenko heeft wel de stijl waarbij er wel veel op het bord gaat gebeuren. Mm-hmm. En ik denk dat er wel een leuke match wordt om te volgen, omdat hij zo onvoorspelbaar is. Er kan elke dag weer wat anders gebeuren. Ja, dat gaan we doen. Ik zou nog even voor de actualiteit, want we hebben natuurlijk nu het eerste jaar dat er in de ereklasse die play-offs of zo, wat komt eraan? Mm-hmm. Daar komt nu een beetje tekening in de strijd. Mm-hmm. Welke teams, Heiken gaat het wel redden, denk ik, of niet, voor de play-offs? We staan er goed voor, ja. Heiken staat zelfs bovenaan, toch? Ja, zeker. Ja, en dan Friesland erbij. Ja, Wageningen zeker. En dan de laatste plek wordt spannend tussen Schiedam, Husse en Witte van Moort. Oké, ja. Witte van Moort leek heel goed op weg, maar heeft nu de laatste ronde verloren van Husse. En daardoor zijn ze toch nog niet zeker. Ja, precies. Oké. Ja. Nou, we gaan volgen hoe dat afloopt. Ja. Mm. En Heiken moet nog naar Gouda toe. Ja, de laatste ronde. Dat is altijd Gouda lastig. uit. Gouda uit, altijd lastig. Ja. We zijn er nu doorheen, Wouter. Je allerlaatste vraag. Hè. De kerstdagen, WK-matches. Waar vertoef jij dan? Ben jij in Papendal, in Heiken of ergens anders? Ik ben in Kazachstan. Ik ga op bezoek naar mijn schoonfamilie. Ik was er natuurlijk graag bij geweest om het allemaal van dichtbij te volgen. En ik ga het op een afstand zeker volgen. Maar wij gaan lekker naar Kazachstan. Ja, dat is het idee van het eerste kerstdag bij je ouders en tweede kerstdag bij je schoonouders is wat lastig dan, hè? Ja. Nee, zeker. Ja. We hebben bijna allebei de kerstdagen nodig om daarheen te rijden, ja. Nou, hartstikke mooi. Dank Wouter voor jouw bijdrage, jouw aanwezigheid in de podcast en natuurlijk je gastvrijheid hier in Heiken. En we zullen zien of we zo meteen nog met de auto wegkomen. Dank ook aan John van der Borst. En natuurlijk aan de luisteraars voor het luisteren. Alvast hele mooie dagen en heel veel plezier met de WK-matches. Vergeet de podcast niet te delen met andere damliefhebbers. En ik zou zeggen, tot de volgende Dampraat. Ja, tot de volgende. Dankjewel, mooi. Dit was Dampraat, de podcast. De podcast over dammen.